Lok Weeska. Dank u wel. 10 jaar werk je al je nou. Ja. En hoe weet je het als je van een moon bent kamst? Ja, een beetje raar om me heen schiezen van, en wat is het hier allemaal? Ik denk, wat is het hier allemaal? Ja. Op naar de volgende 10 jaar. Ja. Jeanette, ook van harte met deze 10 jaar. Dankjewel. En op naar de volgende 10 jaar. Ja, Hè? ja. Dan krijg je ook zo'n mooie mak. Ja. Alsjeblieft. Dankjewel. En uiteraard een mooie bosbloemen erbij. Dankjewel. Alsjeblieft. Ja. €10,50. €10,50. Ja, dat is wel goed precies, hè? Ja, ja. Wat vind je het leukste van je werk? Tassenwerk en het contact met de mensen. Ja. Ja. Want ken je hier een soort in het dorp? Ja. Of haast iedereen je wel? Ja, bijna iedereen wel. Ja. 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 Hey Jeanette. Doeg. 4,75. Ja. Dus dit is die hoekje, Johan. Ja. Wat zit er maar creërs bij? Ja. En wat dost je er? Ja, vaker veel Want hoe nemen ze dat ik weer? Alles recht. spelen. Ja, hele feestelijke dag, Joert. Ja, het zien jullie hier. Jeanette en Johan. Dat is wel heel wat natuurlijk Ja. voor hun. Het zien hier best nou in het eerst. Het zien jullie best nou in het eerst, ja. Johan die is hier begonnen op de Zuivel. Die vrachtlossen doet er, we doen er net alle voorkomende werkzaamheden. Maar echt de Satjim Sugar, de frissenafdeling, die spiegelde me altijd keurig. Dat is helemaal zijn ding. Klanten kennen elkaar goed, die heeft gewoon bij de winkel. En Jeanette precies hetzelfde, die is echt voor de kassa. Mijn klanten, niks, ze kennen iedereen bij naam en ja, ze kennen haar ook al, ja, dat is gewoon geweldig. Die had er ik bij. Is er mijn vakantie, ze missen haar. Nou, is dit zien niet werken, maar Ja. was je nog wat zien niet blijven? Nou, ik denk wel, ja. Ja? Ja. Goed plak? Ik denk wel, ja. Een goede plek, ja. En nou nog zien je hier? Ja, nou, dat hoop ik wel. Ja. Goeie, Goedemiddag, beste mensen. wat ben je aan, man? Wij zijn de lantaarnpalen aan het schoonmaken. Oké. Precies wat het lijkt. En jouw maat zit dus in het bakje. Dat klopt. En weer een mooi haai in het bakje en jou net. Dat ik een rijbewijs heeft en hij niet. Vind je dat ik jammer? Nou, met dit weer is het niet jammer. Als het zon schijnt en het is een graadje of 28, dan zou ik graag willen ruilen, ja. Dan wil ik wel in een bakje staan. Maar hij heeft het wel drukker als daar, of net? Nou, dat lijkt me zo hoor. Dat lijkt me zo. Ik moet de route plannen, ik hou het aantal palen bij, ik moet een nummer zoeken. Oké. Het lijkt me zo dat hij het drukker heeft, maar dat valt mee hoor. Dat valt mee. Dus dat is de brein van het stel. Nou, als jij het zo wil noemen, dan ja. Hoe is het maar die maat? Kerst hij wat mooi? Ja, zeker. Het gaat hartstikke goed. Wij kunnen hartstikke snel doorwerken. We komen boven het gemiddelde uit elke dag, dus het gaat goed. Mooi. Maar net de hut werken, hè? Dus dan stellen ze dat erbij, die targets, en dan maar het werkhudder. Probeer zo hard mogelijk te werken. Ja, hè? Ja, zoveel mogelijk palen op een dag te doen. Dat is best wel aardig fanatiek, joh. Jawel. Ja, werk is werk, hè. Ja. Want hoe lang doet het nou? Ik sta nu op deze auto, sta ik nu 4 weken. Dit is de 4e week. Oké. Dus nog maar krek. Ja, ja. En hiervoor in een dakgoot gezeten. Beetje dakgoot poetsen. Dakgootjes leeghalen, kozijnen poetsen. Dus dan is dat wat maar poetsen op hichten, de herstel wel wat mooi. Ja, ik vind het op zich ook wel leuk hoor. Een beetje risico aan het werk zitten of zo, dat is altijd wel leuk. Ja? Ja, Beetje gevaar erbij? ja dat maakt het werk leuk.
wat om handen. Ja. En je bent mooi in beweging, je bent mooi boeten door. En dat vond ik het voornaamste. Ja. Ja. Want je gewoon met geld hoe je net het was. Ik had laatst een boven zijn wat we maar dat zei ik je net. Maar ik zei, ik kan net naar je auto verkopen. Je kent haast onder gewoon en onder fiets net vertellen. Zo'n speeltje. Ja. Maar ja, het maakt ook niks. Hij had Nee. wat plezier dien. En je bent even boeten en zo wat heen. Maar ja, hij bloot nou wel boeten. Want ja, want maar ze iedere betiet er al. Geer, daar komt Steekstra hoor. Dit is net Oude heel. Steekstra. Dit is de man van actief. Dit is oude Steekstra. Nou, super. Kom er maar even in. Dit is net best voor jongen. Hoi. Ja. Goeie. Ja, goeie. Auke. Ja, dit is Roel, hè? Hè? Dit is Roel. Roel, ja. Ja. En je kwam je dan altijd naar de foto maken van de puzzel. Ja? Dan ging je echt erop wachten. Ja, hetzelfde. Nou, wit maatje. Ja. Nou, ik zei Steekstra. Ja. Maar ik kan er nooit Auke zijn. Nee? Nee. Nee. Nou, ik heet Lien zo. Hij is Ik ben zo zorg. Ja. Nou, dan mag je wel ophouden, hè? Maar wel. Oké. Ja. Oh, wie ik wel terug je wel, ja. Maar de Winterdaai. vrouw is baas. Nee, maar winterdag is het wel... ach, we gaan wel die en die ze met de kroren, nou dan weet je het wel. Dan laat je zelf wel eens niet komen, dat er ook komen, maar ik zei, en dan de fiets je fiets dat wel net. Die gliet je onder de kont waaien. De bregenwachter zei eens een keer in rood, toen op een bregen. Hier is de rijkste man van Watten. Nou, hij zei... Wie ik? De rijkste man. Ja, nou, hij zei... Er haast een gezin, haast die vrouw leeft nog. Zo'n band, zo'n liedband, dochters. Wat was nog meer? Nou ja, die man hier gelijk. Ja.